Dit jaar moest Sinterklaas op zaterdag 14 november zich haasten om van Meppel, waar hij aankwam in Nederland, naar Moerestel te komen. Gelukkig kwam hij dit jaar precies op tijd aan bij de brug over de Reuzel, waar honderden kinderen op hem stonden te wachten. Komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas, ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Zijn knecht staat te lachen en roept ons reeds toe. Wie zoet is krijgt lekkers, wie stout is de roe. O lieve Sint-Nicolaas, kom ook nog bij mij. En rijd toch ons huisje niet stilletjes voorbij. En rijd toch ons huisje niet stilletjes voorbij. Baas, denk ik aan Sinterklaas, dan stuur ik hem een kaart. Ik schrijf hem hoe het met me gaat en goed gelijk zijn paard. Ik maak een soort van grapje over mijn zak van Zwarte Piet. Maar Sint heeft het dan blijkbaar druk, want antwoord krijg ik niet. Wanneer ik op vakantie ga en toch in Spanje ben, dan rij ik even bij ze langs omdat ik ze heel goed ken. Helaas, helaas is Sint nooit thuis, al soms een Zwarte Piet. Die trouwens in zijn vrije tijd opvallend bleekjes ziet. Sinterklaas! December krijg ik al een kleur. Ik weet dat me te wachten staat een schimmel voor de deur. Ik heb wat drank in huis gehaald, ontvang ze met een lied. Meteen een jaar drinken ze wel en ja, dan ook weer niet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Sinterklaas, wie kent het niet? Sinterklaas, Sinterklaas en natuurlijk Zwarte Piet. Maar En meisjes van Moergestel, opa's en oma's, vaders en moeders, ooms en tantes, iedereen
inclusief prinses Juliana, van harte welkom. En natuurlijk een bijzonder welkom aan Sinterklaas. Sinterklaas, je komt maar binnen met je knecht, want we zitten allemaal even net. Misschien hebt u al even tijd, voordat u weer naar Spanje rijdt. Kom dan even bij ons staan en laat je paardje naar buiten staan. Romario, die heb jij gebakken dit jaar, hè? Die hele lekkere pepernoten, dus proef ze straks een keer, jongens. En dan zijn we natuurlijk ook nog blij. We zijn weer ontvangen door door die prachtige harmonie. Prinses Juliana, jongens, even een groot applaus. Want zonder die muziek is het ook maar een beetje saai. En dan natuurlijk ook burgemeester, bedankt voor de geweldige ontvangst weer in Moergestel, dat wij weer mogen komen. Alleen, er is één klein dingetje, jongens. En dat moet ik vandaag en morgen oplossen. De pieten hebben nog niet allemaal hun pietendiploma. Zeg, Rins, komt de stoomboot. Met het lied werd de intocht van Sinterklaas besloten. De kinderen konden vernieuwen van hun schoen kan zetten en wachten op het heerlijk avondje van Sinterklaas.